Dit zijn de Pokémon die jullie graag willen zien in mijn team. What up YouTube? Super tof dat je kijkt naar een gloednieuwe video op je favoriete Nintendo kanaal. Mijn naam is Rick en we gaan verder met onze Pokémon Let's Go Eevee Nuzlocke Challenge. En in de poll van de vorige aflevering konden jullie aangeven wat mijn team moest worden. En jullie wilden eigenlijk allemaal wel een Lapras in mijn team. Ik heb hem Tsunami genoemd. Hij zit vanaf nu in ons team in plaats van Beach Boy, in plaats van Kingler. En ook best wel veel mensen wilden een Snorlax in mijn team. Die noemen we Snorro. Lapras noemen we Tsunami. En dat betekent dat Dodio eruit is. Want Dodio en Hitmonlee waren eigenlijk niet zo heel populair bij jullie. We gaan eens even een lure aanzetten. Want op de volgende route, de Bicycle Road van vroeger, mogen we weer een nieuwe Pokémon vangen. En dit is Snorlax. Oh, hoe die Snorlax rondloopt. Het is echt te grappig. Snorro mag het gaan opnemen tegen Psyduck met koppijn. Let's go, Snorro! Kijk hoe groot Snorlax is. Heeft hij een beetje fatsoenlijke aanvallen? Eigenlijk alleen Headbutt en Lick. Ja, het is niet echt top. Fury Swipes krijg ik nu op mijn bakkes. Welk level is die Psyduck eigenlijk? Level 35, moet je zien. Nou, dit gaat toch best wel gek hoor. Snorro is toch wel een aardige tank van een Pokémon zo te zien. Holy crap. Kijk hem gaan. Doei, Psyduck. Kijk, Snorlax. Die heeft wel echt veel XP nodig. Troll, onze hunter, groeit naar level 38. En Snorlax krijgt te maken met nog een Psyduck. Die Psybeam doet, moet je zien. Die defense en die special defense van Snorlax is ziek. Oké, volgens mij is het wel een goede keuze om Snorlax in dit team te doen, jongens. Dit gaat toch wel behoorlijk lekker eigenlijk. Dan lopen we eerst even naar beneden. Want ik wil weten welke Pokémon we eventueel gaan mogen vangen. Want ik hoop heel erg dat hier misschien wel een Ponyta zit. Als backup straks. Als we eventueel misschien ooit Pixie kwijtraken. Welke Pokémon zal het zijn? Is er al... Hallo? Een Raticate. Spant er nou gewoon een Eevee? Er spant ook gewoon een Eevee. Maar ja, Raticate was als eerste. Ah, dit is lame. We hadden misschien wel een Eevee kunnen krijgen. Waarom moest jij eerder spawnen, Raticate? Freaking Raticate. Wel level 39 trouwens. Dat is niet echt verkeerd. Maar ja, het is toch wel weer een normal type, hè. En dat willen we eigenlijk toch niet echt in ons team. We vangen hem wel, Raticate. Bam. Oh, daar baal ik van. Waarom kan die Eevee nou niet iets eerder spawnen? Waarom moest jij alleen spawnen, Raticate? Oh, dit is zo jammer. En Snorlax is zo traag. We hebben hier een Super Lure gevangen. En ik ga mijn Lapras eens even wat moves leren. Want Lapras kent op dit moment niet zulke hele goede moves. We kunnen Mist in ieder geval even weghalen. En daarvoor in de plaats komt Dragon Pulse. En een move die Lapras ook kan leren is Thunderbolt. En dan zouden we die kunnen doen in plaats van Body Slam. En ik denk dat Brick Break wel een goede move is om te leren aan Snorlax. Want Lick doet vrijwel geen damage. En dan ga ik eens even battelen met die trainsters die hier allemaal staan. Hoppa, let's go! Nou zouden dus de Fire-type attacks niet super effectief moeten zijn. Omdat Lapras dus een water en als tweede type een ijstype Pokémon is. Dus let's go, we gaan eens even kijken. Wij doen even een Thunderbolt op Flareon. Dan krijgen wij een flamethrower op onze bakkes. Kijk, oké. Zie je, dat is gewoon normal. Dan gaan we nu eens even kijken wat Dragon Pulse doet op Flareon. Let's go, Lapras! Ja, het doet ook weer niet zo heel veel damage. Het wordt wel gewoon eigenlijk tijd dat Lapras een beetje zelf goede aanvallen gaat leren. Een beetje goede ijsaanvallen of een beetje goede wateraanvallen. Dit is eigenlijk net niet goed genoeg. Flareon is wel paralyzed. Dat is wel nice. Nu, hij gebruikt toch nog een keertje flamethrower. Dat houdt in dat wij... Ja, dat moeten wij nu toch even een potion of zo gaan gebruiken. Heb ik eigenlijk al hyper potions? Ja, die heb ik gekocht. Oh, alsjeblieft, Lapras. Geniet van je hyper potion. Nou, de paralyzation die helpt niet echt volgens mij. Nog een keer. Thunderbolt. Ah, Flareon is nog steeds niet down. En hij kan gewoon nog een keer zijn move gebruiken. Oh. Dit is wel super effective. Double kick is dus wel super effective. Dan krijg je nog een quick attack op mijn hoofd. Moet je zien hoe moeilijk die Flareon het mij toch alsnog maakt. Hè? Dit is toch wel, ja. Ik weet niet, het is toch wel zorgwekkend. Fighting is natuurlijk wel super effective tegen ijs. Dan zet ik nu even Troll vooraan. Want die mag dan gaan afrekenen met zijn Mega Drain. Met deze Vaporeon. Alle evolutions, alle evolutions staan hier. En dat is toch best wel tof om te zien hoor. Ik ben benieuwd of mijn Hunter dit al een beetje aan kan. Want Vaporeon is wel een hele goede Pokémon. Ook level 37. Dus zoveel scheelt het niet in levels. Ik ben wel sneller. En ik doe bijna de helft damage met mijn Mega Drain. Oeh, een Aurora Beam. Dat doet heel veel pijn. Ja, dat doet best wel veel pijn. Nou ben ik wel dus sneller met mijn Mega Drain, dus dat is top. Ik denk dat dit wel moet gaan lukken, toch? Kijk, ik ben alweer bijna vol. Dat is wel echt heel nice van die Mega Drain. Nog een keer een Aurora Beam. Ja, oké. Dit gaat wel lukken. Pak hem!
Lekker gedaan, troll. Toppertje. Nice. Die Snorlax loopt met ons, jongen. Het gaat alleen niet zo snel allemaal, hoor. Ik pak een super potion op. Die heb ik net ook even aan Snorlax gegeven. Zodat hij klaar is voor de volgende battle. En nog meer great balls. En hier in die bosjes, jongens. Als je hier in die bosjes gewoon heel veel op A drukt. Dan kan je allerlei toffe dingen vinden. Alleen moet ik dan wel even mijn buddy Pokémon veranderen. Queen, word jij eens even mijn buddy Pokémon. Die arena is niet zo heel groot, hè. Valt eigenlijk best wel mee. Oh, vind je wat, Nidorina? Wat heb je gevonden? Een Pinoberry. Hier zo naartoe. Super Potion. Ik hoop zo dat dit team het allemaal een beetje gaat overleven. Hier vinden we 5 Raspberries. In ieder geval lijkt de defense van deze Pokémon wel flink in orde. En dat is vooral belangrijk in een Nuzlocke Challenge. Ik maak me alleen een beetje zorgen om Troll. Want zijn defense is natuurlijk... Mwah, mwah. En hier moeten we battelen tegen Jolteon. Met onze Snorlax. Ik ga eens even kijken wat Brick Break doet. Leg eerst allemaal pinnetjes op onze hoofd. Ja, stop maar. Heel goed. Dankjewel. Dankjewel. Ja, oké. Dit doet wel redelijk wat pijn. Maar dan wil ik toch even zien hoe Headbutt het doet als ik dat tegenover stel. Nog meer pinnetjes op onze bakkes. Ah, dit duurt altijd zo lang. Gelukkig raakt hij ons maar 2 en 3 keer, dus dat scheelt. Kijk, Headbutt is toch nog wel beter, hoor. Beter dan Brick Break. Moet je zien hoe moeilijk die Jolteon ons kapot krijgt, hè. Snorlax is wel gek, hoor. Wel een gekke Pokémon. Hoppa. Let's go. Gaan we hier deze bosjes even... Ja, een Nanaberry. Zou hier dan ook nog wat liggen. Nog een Raspberry. Oh, ik baal wel echt, hoor, dat we net geen Eevee hier zo konden vangen. Of misschien toch een Ponyta. Toch wel heel erg jammer, jongens. Dat we dan precies toch weer een Raticate als eerst tegenkomen. Maar ja, we moeten ons wel aan de Nuzlocke-regels houden natuurlijk. Oh, en nu zelfs een Rapidash daar. Ah, oh, nu wel, hè. Wat verdorie. Nou weet ik ook wel. Ik ben heel erg blij met Pixie, met onze Ninetales in ons team. Maar het had toch wel een hele mooie backup Pokémon geweest, hoor, jongens. Een mooiere backup Pokémon dan Raticate. Oh, en nog een Rapidash. Ik vind dat zo'n mooie Pokémon in deze game. Die Shiny-versie is ook zo mooi, met van die blauwe vlammen. Die is echt heel tof. Nou, we gaan wel zorgen dat we hier even alle battles doen die we kunnen doen. Nou ben ik wel benieuwd, want hier staat even weer een coach trainer. Oeh, een Rare Candy trouwens. Gaan we toch even onze Pokémon healen. En ik heal ze gewoon ook echt allemaal. Laten we dit gaan proberen. Ik ben wel benieuwd, hoor. Welke Pokémon heeft hij? Hij heeft een Pharaoh. Oh, maar hij heeft ook echt 3 Pokémon. Pharaoh van level 40 ook echt. Zullen we gewoon gelijk switchen naar Eve? Eve kan dit aan met Buzzy Buzz. Want 6 leveltjes. Misschien gaat het wel lukken, hoor, met Snorlax. Maar het duurt in ieder geval wel heel lang. Oeh, drillpackie. Ik hou mijn hart vast altijd, jongen. Nog een keer een drillpack. Ah, die Pharaoh is wel sneller. Kom op, pak hem, Eve. Alright, toppie. En hij is paralyzed. Dat betekent natuurlijk dat wij nu sneller zijn. Tenzij die een quick attack doet. Maar anders zijn wij gewoon sneller. En dan verslaan we Pharaoh. Hoppa. Lekker, Eevee. Oké, dit gaat goed. Tot nu toe gaat deze aflevering van de Nuzlocke Challenge best wel lekker. Een Beedrill. Ja, Beedrill, dat zou best wel een prooi moeten zijn voor Ninetales natuurlijk. Level 40 ook echt, hè? Oké, flamethrower, Pixie. Kom maar op. Gooi het erop. Boom. Oeh, niet gewone-shot, maar wel getoo-shot met nog een flamethrower. 1, 2, 3. Bam. Lekker, Pixie. Pixie gaat ook een leveltje omhoog nu, zag ik. Die gaat naar level 39, ook bijna level 40. Nice. En een Sandslash. Nou ga ik Lapras inzetten, jongens. Maar nou hoop ik heel erg dat hij dus geen steenaanvallen kent, deze Sandslash. Ik hoop dat hij alleen ground aanvallen kent. Nee, ik ga dit niet doen trouwens. Nee, laat maar. Ik ben ook te low level, joh. Ik ben maar level 34, hè, mijn Lapras. Kom op, Eevee. Oh, gelukkig. Ik word niet geraakt. Eventjes een Hyper Potion voor Eevee. Kan die er weer tegenaan? Oeh, Drill Run. Oké. Ik ben op een of andere manier altijd bang voor die move, voor Drill Run. Ik weet niet waarom, maar ik vind het zo'n spannende move. Nou ja, Lapras is denk ik toch nog iets te onervaren om Pokémon van level 41 te verslaan. En met nog een Bouncy Bubble is het klaar voor Sandslash. Maar zo krijgt Lapras natuurlijk toch gewoon de XP. En hebben we de Coach Trainer verslagen. En ik denk dat we die TM Drill Run van hem krijgen. Ja hoor. Nou zie ik hier een trainer staan met een Primeape. Dus ik denk dat hij Fighting-type Pokémon heeft. Dus ik schakel nu mijn Hunter in. En inderdaad, hij heeft een Primeape. En dan gooi ik er gewoon als eerst even een Toxic op. Hij doet een U-turn. Oké, not very effective, maar oké. Jij wil terug naar je baasje. Oh, en nu komt er dus een Graveler. Oké. Dus dat is je trucje. Nou, dan toxicen we Graveler even. En ik ben toch wel heel erg blij met mijn Mega Drain die ik aan Hunter heb geleerd. Dat vind ik toch wel een uitkomst, hoor, jongens. Wop, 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 lekker! Gewoon shot. Oh, wat heerlijk. Oh, snap. Oké, die Mega Drain, dat is echt een uitvinding voor een Hunter. Holy crap, wat was dit chill. Nou, dan ga ik die Primeape natuurlijk ook even poisonen. Hij doet weer U-turn, maar ja, hij kan niet terug naar zijn baasje. En hij is gepoisoned.
En nu kunnen wij langzaam al het leven trekken uit deze Primeape. Hij kan U-turnen wat hij wil, maar ik ga hem mega drainen en poisonen. Dus ik denk... Heel langzaamaan gaat deze Primeape gewoon keihard kapot, jongens. Doet hij nog een keer een U-turn. En... bijna. Maar met die poison gaat sowieso deze Primeape kapot, jongens. En zijn wij gewoon full HP. Dit is een hele goede, lekkere combinatie. Heerlijk gedaan hoor, Troll. Hoppakee, leveltje 39 ook alweer voor Troll. En dan kunnen we weer door verder naar beneden. Er staan hier volgens mij sowieso nog een paar trainers. Hier hebben we Silver Raspberries. Dat is wel chill, die kan ik wel goed gebruiken. Ik hoor weer een Eevee, jongens. Ah, waarom? Kijk, daar is die Eevee. En nu ook 5 Silver Pineberries. Op deze route, jongens, liggen echt allerlei verborgen schatten. Dat is echt super nice. Pakken nog even een nugget op. En dan is dit een gevecht voor Pixie. Of zal ik Tsunami hier even naartoe gooien? Laten we dit even met Tsunami gaan proberen. Want ijs is natuurlijk ook super effectief tegen grass. Wel handig dat je zo al kan zien welke Pokémon deze trainers bij zich hebben. Go Tsunami! Kijk, hier zo Ice Shard. Dus even kijken wat dat doet tegen Weepinbell. Oh, meer dan de helft. Meer dan de helft. En de Poison Powder die raakt mij niet. Jongens... Volgens mij hebben jullie mij geholpen om best wel een lekker teampie samen te stellen hoor. Want dit gaat keihard. Snorlax doet het goed. Lapras doet het vrij goed. Ze moeten alleen allebei nog een paar leveltjes omhoog. We vinden 3 Silver Nanaberries. Oeh, dan hier een Persian. Laten we dat in eerste instantie even met Snorlax gaan proberen. Misschien is het slim om even Yawn te doen. Want dan gaat die Persian straks lekker slapen. Hij zal wel weer beginnen met Fake Out. Nee, niet. Je begint met Screech. Oké, prima. Dat mag van mij. Ik doe wel even Jan. Ga jij straks maar lekker Tukkie doen. Hij kan al mijn defense echt keihard omlaag. Gewoon met nog een keer Screech. Bam. Brick break op je bakkes. Oh. En hij slaapt. Dat is wel nice, jongens. Ik heb het prima naar mijn zin met Snorlax en Lapras. Nice. Bam. Op je bakkes. En Persian is gewoon klaar. Hoppakee. Dat ging makkelijk, jongens. Dan hebben we nog een Executor en nog een Vulpix. Nou, zullen we die Vulpix ook even proberen met Snorlax dan? Ik heb wel geen super effective moves, maar ik kan het wel proberen. Ik moet Vulpix alleen niet gaan onderschatten, jongens. Oeh, Confuse Ray. Ja, dit is sowieso irritant. Doe ik Yawn? Nee, ik klap mezelf. Oh. In dat geval schakel ik even over naar Eevee. Want ik heb geen zin dat mijn Snorlax zichzelf gaat slopen. Krijg ik een flamethrower van Vulpix? Maar doe ik natuurlijk Bouncy Bubble om mijn HP weer terug te krijgen? Bam, one shot. Ja. Ja, dit is altijd de backup die je kan gebruiken. Eevee, helemaal gek. En Snorlax groeit zijn eerste leveltje naar level 35. Queen groeit naar level 39 en die wil Crunch leren kijken. Dat wilde ik ook. Crunch kan dan in plaats van Bite. Nou leert hij alleen nog op level 47. Super fijn. Dat kan ook best wel een nice move zijn. Laten we Queen er eens eventjes uithalen. Welke move zouden we dan weg kunnen halen bij Queen? Toxic en Crunch wil je sowieso houden. Dick misschien ook wel. Double Kick zou dan wellicht weg kunnen nog voor Super Fang. Laten we in ieder geval even deze Wigglytuff vergiftigen met Toxic. Dus we moeten echt tot level 47 wachten voordat we Nidoqueen kunnen krijgen, jongens. Oh, een Body Slam om mijn bakkes. Het is wel gek eigenlijk, hè, dat voor de rest Nidorina eigenlijk helemaal geen Poison-type moves kent. Dat vind ik best wel apart. Laten we eens even onder de grond gaan. Dan kan die Wigglytuff even door Poison geraakt worden. En daarna kunnen we een Dick op zijn hoofd doen. Krijgen we nog een keer een Body Slam? Ja, dat doet toch wel pijn, hoor, die Body Slams. Kijk eens, nog meer Poison. Gooi ik er even een Hyper Potion tegenaan, gewoon voor de zekerheid. En nog meer Poison. Die gaat zo echt kapot door de Poison. Crunch zal denk ik niet erg effectief zijn. Nee, dat dacht ik al, maar hij gaat gewoon kapot. Oh, nu doet hij Dick. Potverdorie. Ja, in ieder geval, hij is sowieso kapot door Poison. Eigenlijk moeten we de TM Sludge Bomb nog zien te vinden. Want dat zou een perfecte move zijn voor Nidorina natuurlijk. Die kunnen we vinden op Cinnabar Island. Dus dat duurt ook nog wel even voordat we daar zijn waarschijnlijk. Cinnabar Island, daar in de Pokémon Mansion, daar ligt Sludge Bomb. Die move die wil je eigenlijk wel leren aan Nidorina. Maar Super Fang die wil je er eigenlijk ook wel leren. Dus we moeten echt wel even wachten tot level 47. Tot we Nidorina gaan evolueren. En ondertussen heeft Pixie het gewoon weer gefixt. Geen enkel probleem. Gaat Tsunami naar level 35. Onze Lapras is dat natuurlijk. Lapras leert straks op level 39 Ice Beam. En dan level 45 Surf. Dus op level 45 heb ik toch wel een aardige Lapras bij me. Ik gebruik eventjes Pixie denk ik voor dit duel. Level 40. Man. Doe je flamethrower. Bam. Voor de helft kapot. Oh, Psychic. Psychic altijd een sterke aanval. Zo. Pixie. Dat deed toch wel pijn. Wil je alsjeblieft zeggen dat je hem nu afmaakt met je flamethrower? Pixie kreeg er even een keiharde klap van Executor. Oh.
Die Psychic Attack was sick. De volgende Pokémon die we tegen ons krijgen is een Starmie. En daar ga ik natuurlijk mijn Eevee voor gebruiken. Dit zijn sterkere Pokémon dan normaal. Dat merk je al. Dat kun je altijd zien aan de type trainer. Dit type trainer heeft altijd hele sterke Pokémon bij zich. Ik ga voor Buzzy Buzz. En ik ben gewoon niet sneller. Want Starmie doet Scald. Wij moeten dit wel even met Eevee doen, denk ik. Kijk eens, hij overleeft het zelfs. De level 39 Starmie overleeft gewoon mijn Buzzy Buzz van Eevee op level 43. Een tweede Buzzy Buzz overleeft hij natuurlijk niet. Kablam, dikke doei. En Eevee groeit een leveltje naar level 44. En dan krijgen we nog te maken met Ninetales. En dat laat ik ook door Eevee doen. Want nogmaals, Lapras is op level 45 pas echt heel erg goed. Dan kent hij zijn goede aanvallen. Nu nog niet echt. En deze Pokémon, deze tegenstanders, deze zijn gewoon goed. Deze hebben een hele hoge IV. Dat merk je aan alles. Dus ik moet dit wel eventjes met Eevee doen. Dus even kijken hoeveel pijn die flamethrower doet. Ja, toch wel bijna een kwart. Maar gelukkig hebben wij Bouncy Bubble. Hoppakee, Ninetales is klaar. Bye bye Maria. Ja, ze heette Maria. Dus even kijken hoe mijn team ervoor staat hoor. Ja, laat ik maar even Eevee nu eventjes voorop zetten. Voor de zekerheid als we zomaar nog iemand tegen gaan komen op deze route. Oh, dit is weer een nieuwe route. Route 18. Dat betekent dat wij hier ook weer een Pokémon mogen gaan vangen. Dus het is weer tijd om een lure aan te zetten. En te hopen dat we nu iets beters vinden dan een Pidgey of een Raticate. Nou, we kunnen nog niet hier op het water. Dus dat is een beetje een nadeel. Op het water kunnen namelijk wel Pokémon spawnen hier. Laten we deze kant op gaan. Want wij kennen natuurlijk nog geen surf. Dus laten we gewoon deze kant op gaan. En dan kan ik in dat grasstukje hier beneden een nieuwe Pokémon gaan vangen. Maar daarvoor moeten we eerst even langs deze trainer. Waarschijnlijk een Birdcatcher, denk ik zomaar. Een Bird Keeper heet dat in deze game. Yes, een Pharaoh. Die gaan we natuurlijk weer keihard buzzy buzzen. Boom! Oeh, net geen one-shot. Potverdorie, man. Hij is wel fully paralyzed, dus hij kan me niks doen. Later, Pharaoh. En dan ook een Dodrio. En daar was ik sowieso wel benieuwd naar Dodrio. Ik denk dat Dodrio namelijk de beste Flying-type Pokémon is in deze generatie. Maar, ja. Niet qua defense in ieder geval. Ondertussen groeit Pixie ook naar level 40. De tweede Pokémon in het team die level 40 heeft gehaald. En dan gaan we hier een Pokémon vangen, jongens. Let's go. Weer een Dodrio. Het is weer een Dodrio. Potverdorie. Wel level 39. Dus mocht er binnenkort een Pokémon down gaan, heb ik in ieder geval een level 39 Dodrio als reserve. Dat is niet verkeerd om als reserve te hebben hoor, jongens. Level 39 is dikke prima. Bam, hoppakee. En we vangen hem ook gewoon. En dan gaan we nog even achter deze twee Birdkeepers aan. Birdkeeper Ramiro heeft een Pidgeot. Ja, ja, ja. Mooie Pokémon blijft het toch altijd, hè, die Pidgeot. Dus even kijken of die een Buzzy Buzz overleeft. Ja, ik denk het wel. Als Pharaoh het overleefde, dan moet Pidgeot het helemaal overleven. Maar ook Pidgeot is fully paralyzed. En zo, kabliggy blam, is Pidgeot ook weg. 841 XP, jongens. Dat is veel. Dat is echt veel. En dan hebben we hier nog een Birdkeeper. We hebben nu Pharaoh gezien. We hebben Pidgeot gezien. We hebben Dodrio gezien. Welke Flying-type Pokémon is er nog meer dan? Kom jij met Venomoths of zo? Oh, Farfetch natuurlijk. Die hadden we nog. Farfetch is echt een Pokémon die heb ik nog nooit gebruikt. Maar die ziet er wel heel erg grappig uit. Ik denk dat het qua looks wel de leukste Flying-type Pokémon is in deze generatie. Maar ja, ook Farfetch. Ja, kijk. In één keer down. En hij heeft er meer dan één, jongens. Maar die gaan allemaal keihard kapot door Eevee. En ook de derde is klaar. Er zijn toch 1500 gratis XP-punten voor de Eevee. En ook wat gratis XP voor de andere Pokémon. Ben ik wel benieuwd wat daar nog voor itempie ligt. Nee, Raditz, ga eens weg. Dodrio gaat ook nog even in de weg lopen. Nee, toch niet? Oké, een elixir. Oké. En dan zijn we aangekomen in de volgende stad, in Fuxia City, waar de gym van Koga staat met zijn Poison-type Pokémon. Het zal een lastige klus gaan worden, denk ik, deze gym van Koga. Hier is de voordeur, hier is zijn bordje en hij noemt zichzelf de Poisonous Ninja Master. Jongens, we hebben iedereen op de oude Bicycle Road verslagen. Dit is jullie favoriete team. Dit zijn de Pokémon die jullie graag willen zien in mijn team. Doe even een blauw duimpje omhoog voor deze serie. Abonneer op mijn kanaal voor meer Pokémon, Minecraft, of ja, Noobcraft en Nintendo video's. En wil je mijn live zien gamen, volg me op twitch.tv/Rickachu. En dan zie ik je daar, of gewoon bij de volgende video. Mazzel!